Wat hebben Limburg en piramides met elkaar te maken? 5000 jaar geleden werd het al gegeten in Egypte. En nu is het een bijzonder streekproduct waar Limburg met recht trots op is. Ik heb het natuurlijk over de asperge. Ze worden ook wel koningin der groenten, het witte goud en de parel van het land genoemd. Maar liefst 57% van de totale productie asperges in Nederland is te vinden in Limburg. Met Peel en Maas als belangrijkste gemeente. De grond in Limburg is namelijk erg goed doorlaatbaar, waardoor het water snel de grond intrekt. Ideaal voor het telen van asperges. In 2022 bedroeg de Nederlandse oogst 16,5 miljoen kilo asperges, op een oppervlakte van ruim 27 miljoen vierkante meter. En dat is ook nodig, want we eten jaarlijks bijna een kilo asperges per persoon. Dat we in Nederland zoveel asperges eten, hebben we onder andere te danken aan een aspergebroederschap. Het broederschap werd na de Tweede Wereldoorlog opgericht en zette zich in voor de promotie van de asperge door heel het land. En hier komt ie, de Confrérie de l'Asperge Limbourgondie. Kortom, het Bourgondische zat er toen al in.